van het begin al tjoen, het opbouwen. Ja. En ze pakken de laatste plaat op en die in een meter of 5, 6 omheeg. En in een wie pats, die klapt op de gronddel. En zo vlucht die grote kraan, die vlucht daar bovenop die wenningen. Die in die van het zucht wie het gebeurt. We staan te trillen op de voeten, want we dachten, ja, ik ben er mensen. Dus, want er rennen een man of 12 of 13 om. En er was een man die stiert daar beneden. En die kon krek op die het voortspringen. Dan was hij dat grote ijzeren blok bovenop de goed gezeten. Dat die het goed mazzel kon.